dames en heren, allemaal van harte welkom. Al met al iets van 23 rubrieken en ook best wel hele volle rubrieken. Want maximaal mag je 15 deelnemers in een rubriek hebben en ze zitten ook allemaal overvol. Het klassieke springconcours dat gaat over een vastgesteld parcours, dan moet je precies het parcours volgen. En bij het jachtspringen daar heb je nog een keuze, dan kun je een snellere en een kortere route volgen. Om op die manier extra punten te halen en snellere tijd te zetten. En op die manier proberen als eerste over de streep te komen. De grote show van Dokkum. En dat is wel echt een show. Daar komen de echte toppaarden van de ereklasse Hackneys, KWPN en de Friezen in terug. En daar wordt echt een show omheen gemaakt. Maar de rubrieken met de Friezen, dat is wel een beetje show, maar het is ook wel een echte wedstrijd, want het gaat wel echt om de hoogste eer. Er zijn maximaal 9 prijzen te winnen in een rubriek. Dus ja, als je bij de beste 9 zit, dan heb je nog een envelopje met inhoud en wat leuke dingen erbij. En de paarden krijgen allemaal een leuke rosette. Dus er is wel van alles te behalen. De Bonifatiusbokaal, die was voorheen van de ondernemersprijs. Die gebruiken we in de grote show van Dokkum. En datgene in het glas ervoor, dat is de replica die de deelnemer mee naar huis krijgt. Het origineel blijft bij het concours typiek in bezit. Alleen de ondernemersprijs is dit jaar voor het eerst niet meer beschikbaar gesteld. Het concours typiek Dokkum heeft nu de bokaal. En daar hebben wij een wisselprijs van gemaakt en met een show-element eromheen. 2 gouden zweepen hebben we, dat is bij de dames KWPN. En op een gegeven moment in de tweespannen KWPN hebben we de zilveren wagen van Dokkum.